Hey, ik heb een vraag van jou voor die. Wat leest u? We hebben al veel van dingen gereed. Ik weet weer veel reden van dingen. En een slechte week aan die dag du wordt veel gereed van worship music. Van wat de onberingsleider zijn. Wat slechte zijn. Wat is het? Wat kan zijn? Oh, für mich das hier ganz klar. Alles, was Gott gemerkt hat, ist dabei zu finden, ja. Ich dachte, das wäre immer nur, was mir sehr klar war, dass, wenn man sagt, Pornografie. Pornografie ist über die ganze Welt, dass sie euch aus irgendwas was ist. Euer aus irgendwas was ist. So, was werden wir nu aufhören zu reden? Pornografie, dort studieren und sagen, was schlecht ist, wenn es so weit für das ist. So, was werden wir dann nu dort nehmen? Dan werden we nu naar de lied gaan zeggen, sinds dit deed ik maar, hier op met. Hier is de boze vriend hangen. Hier schafft de boze vriend zo zeggen, er zijn zoveel mensen bij, dat neemt ganz even de hand, zo niet hier op met dat. En dan werden we dat nemen voor ons, in het leven dat ze Gott dat ingezet heeft, in het leven doe nu heilig, als Gott dat wil hebben. En dan werden we de boze vriend dat laten nemen van ons en zeggen, nu werden we op hier met dat, dat is wat het met spel, music, worship is. Wow, dit is mir so interessant. So, was du sagen ist, wenn du so studiert, was alle schlechte Musik wird studiert, dann werden wir dort nicht nehmen zum Worshipping und wie Worshipping da, und da wir ja nehmen zum Worship sein, die Champ von bei Wind. Kannst du das sagen von dir, mal wir denken, das ist auch sein, dass Pornography, das ist das erste Ding von dir in der Welt. Das ist das Rätsel, was ist. Und was ist das? Das ist Sex haben. Dat is wat die doen studeren. Wo über de schlechte Weg voor het jaf. We hebben dat niet nemen en zeggen, nu als dat aardig van een paar lied seks hebben. Weet je wat? Dat heeft God eingevierd. En dat is heilig. Het was morgen früh. We hebben dat niet op dat muzieksystem nemen. Nu dat al het slechte studeren en dat coded met dat nemen en dat in de eigen aanbrengen. Wauw. Weet je, dit wordt ongelooflijk klaar. Groot zei dit. We zijn, we willen de voedselbedden meer. Dit stemmt so krank in ons leven. Waar we oppassen wat we zijn dan, hè? Ja, so, waar we Gott seine Dinge lassen, Gott seine sein. Waar we nicht die Beise finden, ihr geben und sagen, das ist von Beisen. Was von Beisen ist, wenn wir ich so tun, ihr mit dort. Aber nicht dort, was Gott gemerkt hat, nehmen und sagen, das kann von Beisen finden. Wenn wir dort drei nehmen, von was so tun, die Stuhlen haben, dann werden wir Gott verherrlichen. So als Gott hat gehiert. Amen. So, yes, das fragt mich, was ihr das sagen ist. En ik weet dat ik hoop dat samen in uren op meer. Waar we niet helemaal voets worden en die dingen harken, want samen weer wat zeggen dat. Waar we op bedenken. Mensen kunnen zo'n schöne boodschap van die aanbrengen. Dat is stundenlang die veel bis naar Bibel forschen. De boys vriend heeft nog helemaal wat gemerkt, dat werden we klaar. Van de worship wordt dat komt van Himmel. So de boys vriend heeft het nog niet moe verstaan dat gemerkt, aber die versteht dat te nemen van de christen. En dat nu te doen, ten aanzien recht, dat de boys vriend verherrlicht wordt aan zijn recht. So dat de worship gehiert om God zijn recht na. Waar we plus aan God zijn recht brengen, ten God aanbidden. Yes. So God is zeggen met jullie, ik hoop dat samen met klaar meer, maar niet dat den helden jes moet vragen wat hij wat zei. Dat wordt je toch ganz nog veel klarer zijn. Weet je, ik ben allemaal zo, ik dacht het niet ganz so luider, niet ganz so stil. Weet je wat, wanneer we im Jes Gottes zijn, dan passieren dingen, wat du ons vielleicht niet meer kan verstaan. Amen? God is zeggen met je, laat schijn worden.